Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. We gaan het hebben over Oekraïne en dan met name de inval van Oekraïne in Rusland. Ik heb gisteren al laten zien welk deel van Rusland Oekraïne nog gaat veroveren. En vandaag is dat echt begonnen en is het ook in het nieuws. We gaan even naar de Deep State Map. We zijn hier in Deep State Map. Hier is Soetska. Dit deel, dit blauwe deel, is wat de Russen echt al verloren hebben. Het grijze deel is wat 3 dagen geleden is toegegeven dat daar gevochten wordt. En dit deel wat ik hier een lijntje omheen heb getrokken, dat is nu 3 delen door Oekraïne omsingeld. Er zijn hier al wat bruggen vernield. En dit deeltje hier links, dat grijs is, daar hebben de Russen al van aangegeven dat ze daar een vriendschappelijk gebaar hebben gemaakt en zijn weggetrokken. Dat ligt namelijk links van die rivier en voor de Russen amper te verdedigen. Want alle aanvoerlijnen die zijn in feite gewoon verbroken. Dus daar zijn de Russen weg aan het trekken en Oekraïners zijn er al naar binnen gelopen. Dit hele stuk gaat door Oekraïne veroverd worden. Op dit moment is het zo dat er hier al wat aanvallen zijn. En hier ook. Dus ze gaan al die richting op. En ook vanuit Oekraïne heb ik begrepen dat er al een richting is. Dus dit gaat de aankomende dagen gewoon ingenomen worden. Ik verwacht niet dat er veel strijd over gaat zijn. Omdat de Russen hier bijna alleen maar dienstplichtigen hadden. Jongens van 18 en 19 jaar. Er zijn er al heel wat gevangen genomen hier in deze omgeving. Dat zijn echt jongens van 18, 19. Geen enkele ervaring. Ook weinig wapens, want daar werden ze niet mee vertrouwd. Dus ja, die kunnen heel weinig doen. Nou is het zo dat er soms wel een behoorlijke strijd gevoerd wordt. Er zijn wel elementen van het Russische leger aanwezig. Maar ja, die gaan alleen maar de strijd aan als ze echt geconfronteerd worden met het feit dat ze het wel moeten. En dan gaat het eruit aan toe. Maar echt een strijd zoals we dat zien in Oost-Oekraïne is er pertinent niet. Nou, waarom overal in de wereld alle aandacht hiervoor? En dat wordt gestimuleerd door Oekraïne. Dat is om eigenlijk het gezichtsverlies van Poetin te maximaliseren. Poetin heeft nu nog steeds heel weinig echte soldaten daar naartoe gestuurd. Hij wil dat niet, want als hij dat doet, dan moet hij zijn offensief in Oekraïne laten varen. Dus dat wil hij niet. Maar hij wil ook niet te veel gezichtsverlies lijden. Nou, dat is dus nu eigenlijk, dat spel is gaande. Van oké, hoeveel mag hij verliezen voordat men echt in opstand komt? Naar mijn idee zal Oekraïne ook moeten proberen om dit te gaan veroveren. Dus dit hele deel, dat moeten ze ook gaan doen. Dat zal militair gezien niet zoveel uitmaken, maar is toch wel extra gezichtsverlies. Dit is naar mijn idee makkelijk te veroveren. Zou Oekraïne deze kant op gaan, naar het zuiden, ja, dan gaat er wel gevochten worden. Want hier liggen gewoon belangrijke elementen voor het Russische leger. En deze weg hier, die is ontzettend belangrijk. Dus die mag pertinent niet in gevaar komen. Dus op het moment dat het hier niet wil lukken, want het kan makkelijk veroverd worden, dan zal Oekraïne toch meer risico moeten nemen en die richting op moeten gaan. Ja, en dan gaat de strijd wel plaatsvinden. Dan krijgen ze wat ze willen hebben, namelijk de aandacht van de Russen. Maar dan zal je zien dat Oekraïne die strijd uiteindelijk niet aan wil. Ze willen alleen maar die soldaten daar hebben, maar ze willen die strijd niet. Want wat ze willen is dat die Russen hier zijn en dan niet meer in Oekraïne zijn. Dat is het grote doel van deze hele operatie in mijn ogen. Ja, hoe verloopt het verder? Eigenlijk veel beter dan iedereen had verwacht. Maar dat is niet zo gek, omdat er dus hier langs de grens alleen maar dienstplichtigen lagen. En ja, dat maakt dat Rusland zijn echte leger allemaal in Oekraïne kan inzetten. Dus daarom is deze zet van Oekraïne zo ongelooflijk belangrijk en succesvol. En ook wel gewoon een hele goede zet gebleken. Dan ga ik later vandaag, is mijn plan, een video maken waarbij ik mijn kennis, maar ook Sun Tzu kennis ga combineren om te laten zien wat de elementen zijn die deze oorlog zo interessant maken en waarom ik denk dat Oekraïne deze oorlog gaat winnen. Maar dat komt dan later vandaag, dan moet ik nog een en ander van voorbereiden, maar daar heb ik eigenlijk
vannacht zat ik daar al te denken van, ja, dat moet ik nog een keertje doen. Om dat te laten zien, dan kan ik dat Sun Tzu mooi gebruiken. En dan toch laten zien waarom ik denk dat Oekraïne deze oorlog gewoon uiteindelijk gaat winnen. Zelfs al zou, en die kans is klein, Amerika afhaken. Maar goed, dat is voor later. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Als je op het belletje drukt, dan krijg je ook een notificatie dat ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis dagelijkse nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!